what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. A lady love, what I thought it was funny. You came along and woo, now honey, I've changed my mind, this love is fine. Great balls of fire. Kiss the baby. Feels good. Hold me, baby. Well, I want to love you like I love the shoe. You're fine. So kind. Got to tell this world that you're mine. I chew my nails down and I twiddle my thumb. I'm real nervous, but it sure is fun. Come on, baby. It drives me crazy. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much of love drives a man insane. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. I let you love what I thought it was funny. You came along and woo, now honey, I've changed my mind, this love is fine. It's just great balls of fire. Kisses, baby. Feels good. Hold me, baby. Well, I want to love you like I love the shoe. Well, you're fine. So kind. Nou, de jaren 50 voor mij, die houden in muziek, swing, dans, rock'n'roll, vleugel-Amerikanen. Ja, en alles wat er omheen hangt natuurlijk. Kleding, gezelligheid, feest, meetings, beurzen. Nou, eigenlijk een beetje het leven wat zich ook wel in die tijd afspeelde. En natuurlijk nog wat nieuwe zaken die in deze tijd er wel zijn, die in die tijd niet, zoals beurzen en dergelijke. Die zullen er toen niet ongetwijfeld geweest zijn voor oldtimer auto's. En die heb je nu dus wel speciaal voor, ook al onder andere alleen maar voor Amerikaanse auto's. Dit is een Buick Electra 225 Convertible. En het is een van de, persoonlijk zelf, een van de mooiste vleugel-Amerikanen die ooit gemaakt is. En uit een van de topjaren van Amerika, want 59 was echt wel het jaar waarin de auto's werden geproduceerd met de grote vleugels. Nou, hier in Leeuwarden is dat, ik denk plus minus een 10, 11 auto's dat hier aanwezig zijn. En daar vlak buiten, eromheen, daar schreef ook nog enkele liefhebbers van deze auto's. Dus dat zullen er ook nog plus minus een 5 mensen zijn, dus de groep op zich is niet zo groot. Maar ja, als je het afmeet, dit soort auto's tegen de hoeveelheid inwoners die er zijn, ja, dan vind ik het best nog wel een groot aantal. Ja, het is een stuk in feite van je leven geworden, tenminste voor mij wel. Dus dan hoef ik er ook niet echt alle dagen in te rijden. Als ik er maar gewoon van kan genieten, als het bijvoorbeeld slecht weer is of in de winterperiode, nou, dan ga je erheen, ga je hier bij auto's gewoon poetsen op wat mindere dagen. En dan viel je er gewoon lekker mee om. Ja, en het poetsen en het omknutselen. Je staat meestal met de vrienden bij elkaar met die auto's. En dan ben je gewoon leuk mee aan de slag. En dat geeft al een heleboel voldoening. Leuk stukje rock'n'roll, muziek op achtergrond erbij. En je hebt gewoon een gezellige dag. Dan is het ook alweer een feestdag in feite. Laat die auto's anders eerst maar even passeren ertussendoor. Anders komt het inderdaad niet goed. Nou, hier het soortje even klem. Hey, dus je mag er ook even aan toeren. Hartstikke leuk, je. Waar gaan jullie naartoe? Even naar onze heat corner. Hartstikke leuk, joh. Hey, dan zwaai ik hem ook even, dan ga ik even met jullie mee. Hartstikke leuk. Kom maar. Hoi. It's a golden rockin' rebel. Come on and sing his song. Dead rock music.
shouts and baby then we prepare. He shouts and shakes his body, twisted and away. Takes you by the hand and begs that you will stay. It's a golden rock and roll. Come on and sing his song. All day, all night long. All day, all night long. Let's go now. Shake you with his body, baby, well, you must hold on tight. It's a golden rockin' rebel, you know just how to rock. Very good old teacher, baby, well, brings you to the top. It's a golden rockin' rebel, come on and sing his song. All day, all night long, all day, all night long. Ik was, ja, vroeger was ik altijd al gek van dat spul. Mijn vader was taxichauffeur bij Schumacher. Allemaal grote auto's. Mijn opa handelde in antiek en tweedehands goederen. Dat was ook allemaal oude auto's en dat soort spul. Ja, en op een gegeven moment dan heb je het. Dus steeds meer erbij? En... Ja, steeds meer. Mijn moeder was gek van Elvis. Die kocht toen ze 18 was van dat soort spul. Nou, ik in de kast en sneuken, zolder draaien. Ik vind het leuk om alle rommelmarkten af te lopen en alle oude dingen te zoeken. Dat is echt, vind ik, het leukste interieur. Hier gewoon in de Frieslandhal? En... Ja, overal. Overal eigenlijk, ja. Ja, je hebt er natuurlijk een oog voor op een gegeven moment van, hé, hey, dit is het. Ja, ik heb heel veel dingen bij mijn ouders weggeplukt. Ja, dus opa had ook altijd een winkeltje en tweedehands spullen en was altijd leuk. Deze jukebox komt uit 1954. Dit is een Sabre HF100R. Dit is een 100 selecties. Het houdt in dat er 50 singeltjes in kunnen en dan kan die 100 nummers afspelen. Dan doe je er nou EP'tjes in, dan staan er 4 of 6 nummers op. Dan kan je er natuurlijk veel meer uit draaien. Maar dit is een beetje een jukebox in de autostyling, zeg maar. De chrome en, hiervoor had ik een diepvrieskist, dat is een jukebox. Dat is hier het mechaniek. Zie je hem niet spelen, maar dan is gewoon een dichte kast. En dat was, die had ik van Allende gekocht. En ik wou altijd zo'n ding nergens vinden of hij was net verkocht. En toen kostten ze nog maar een paar honderd gulden. Ja, ja, deze tijd is nu wel, dan zijn we nou koop. Is nou iets duurder, ja. Nou, die auto hebben we uitgekozen omdat hij mooie grote vleugels heeft. Het begint al vooraan bij de deur en loopt zo naar achteren. Dat is echt een nozemauto uit de jaren 50, 60. Een Chrysler. Windsor Coupé 1961. En daar een mooie foto. Riding along in my automobile. My baby beside me at the wheel. I stole a kiss at the turn of a mile. My curiosity running wild. Cruising and playing the radio. With no particular place to go. Along in my automobile, I was anxious to tell her the way I feel. So I told her softly and sincere, and she leaned and whispered in my ear, cuddling more and driving slow, with no particular place to go. The night was young and the moon was cold, so we both decided to take a stroll.
Can you imagine the way I felt? I couldn't unfasten a safety belt. Riding along in my collar blues, still trying to get her belt to loose. All the way home I held a grudge for the safety belt that wouldn't budge. Cruising and playing the radio with no particular place to go. Van rock'n'roll in de 90's heeft u kennis kunnen maken met de smaak en de levensstijl van de Leeuwarden rock'n'rollers. Vandaag in deel 2 kunt u zien hoe de Leeuwarders van nu zich vermaken met de muziek en de dans uit de jaren 50. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. What you glad, right? So join me, hon. We'll have some fun. Het belangrijkste voor rock'n'roll is te kunnen dansen. En als je dan avond aan avond geswoekt hebt om je shuffles te leren, komt het allerbelangrijkste moment. Het afdansen. Voor het belangrijke moment krijg je nog even tijd om te oefenen. Veteranen toekijken, oefenen de aspiranten. En dan is het tijd om te laten zien dat het afgelopen half jaar training niet voor niet is geweest. Aangemoedigd door vrienden, familie en bekenden, boogie woogie of je leven er vanaf hangt. Plezier maken met z'n tweeën op een dansvloer, is een stukje show, is een stukje exhibition, het is prachtig, het is gewoon prachtig. En het is,
Je ziet dus ook dat de kracht van rock'n'roll, zoals het in de jaren 50 is gebracht. Je bent net bij mij binnen geweest, het leeft nog steeds. Onkruid vergaat niet. Het is gewoon hele goede muziek, goede beat. Men kan er lekker op bewegen. En je ziet de hele outfit, alles komt weer terug. Het is gewoon prachtig, het is lekker dansen. Het is leuk. Het meisje van paardje 21 probeert meneer nummer 31 uit op een straf tempo. Paar 21 het niet halen, kan ze altijd nog Miss Rock'n'Roll worden. Miss Rock'n'Roll en King of Rock'n'Roll worden één keer per jaar aan het eind van het dansseizoen gekozen op een dansschool. En degene die het best terug te plaatsen is in die tijd en zo gekleed is en zo danst, die wordt dus gekozen tot Miss Rock'n'Roll, King of Rock'n'Roll. En dat is hartstikke leuk, ja. En wat is in de mode?
Heren, mag ik even ertussen komen en even wat vragen? Dit is nou rockabilly muziek. Waar komt het nou eigenlijk vandaan? Ja, dit komt uit Leeuwarden, deze rockabilly muziek. Maar ja, de oorsprong leidt in Amerika, in de Zuidelijke Staten van Amerika. Ja, waar het oorspronkelijk werkt, want het is een combinatie van alle soorten muziek door elkaar heen. Rock'n'roll, wat houdt dat nou in eigenlijk voor jullie in het dagelijks leven, buiten de band om? Buiten de band om, nou, het is niet zoals ja, er zijn veel mensen die passen hun leven daarop aan. Kopen allemaal meubels en auto's en zo. Ja, dat hebben we niet. We hebben ze niet zoveel geld te besteden. We zijn van arme muzikanten, dus ja. Nee, rock'n'roll, ja, natuurlijk, dat staat wel in het middelpunt. Dus, maar verder, ja, om er wat aan te doen in het dagelijks leven, dat is toch wel vrij moeilijk. Mooi muziek maken en leven de lol. Ja, absoluut. Zeker weten. En kunnen jullie van de muziek leven? Nou, echt leven, dat is nog een, dat is nog een probleem. Maar we kunnen wel alles... Nou, we kunnen daarnaast nog wel leven. Ja, dat bedoel ik. Daarnaast kunnen we best leven. Maar we kunnen verder de band, kunnen we helemaal bekostigen met alles wat we verdienen. Dat blijft binnen de band. En ja, de apparatuur, de bus, dat soort dingen, dat kun je er allemaal van betalen. Nou, prachtig. Dit wou ik ook weten en ik zal jullie verder niet meer storen. Ik kan jullie vanavond weer muziek maken. Ja, dankjewel. Heren, bedankt. Jij moet hier maar even staan. Dat komt er aan. Hier, hier, dat door de ruit zie je hem al aankomen. Nee, zit hier. Oh ja. Gaat die op die op? Mooi op. Op waterkracht, hè? Deze? Waterjet dit. Oh, dat is die nieuwe, hè? Ja. Oh, die nemen we misschien wel terug. Hallo! Maak eens gewoon een opvaartje tegen. Niet zo pippige zaal. Een suikerhoofd met een kuif met suikerspin. Suikerspin. Oh. Kijk die heeft last van die. Die heeft geen last van deze. Dat is een kleinschoot. Mooi. Kleinschoot. Ga zwaaien. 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 Joehoe. Jullie gaan er weer van mij. Wat mooi. Thank you.
Ze hebben het over jou, hoor. Ja, is bewijs. Alles wat tegen je gezegd wordt, kan alles wat gezegd wordt, kan tegen je gebruikt worden. Alles wordt tegen je gebruikt. Klaar. Ja, ook wat je niet zegt. Juist dat wat je niet gezegd hebt, wordt tegen je gebruikt. We zien er niet. Ja. Leuk. De kastjes.